Ik ben Karim Rekik, 18 jaar en centrale verdediger bij PSV. Ik ben sterk in duels, denk ik. Kopsterk. Probeer allemaal duels te winnen altijd. Voetballend ook goed. Opbouwend kan ik meehelpen. Verbeterpunten zijn natuurlijk altijd, zeg bijna elk voetballer, denk ik. Maar natuurlijk je zwakke been. Bij mij is dat rechts. En ja, verbeterpunten zijn ook, ik denk, om nog meer te praten, nog meer te coachen met het team. Om het toch bij elkaar te houden, middenveld en verdediging kort op elkaar. Zodat we toch als een blok staan en er moeilijk doorheen te spelen is. Oh, yeah. Bring the action. Feyenoord, ja, dat heb ik gespeeld. 8, 9 jaar lang in de jeugd. Mooie jeugd meegemaakt. Prima mensen daar en nog steeds altijd mijn club. Maar nu speel ik voor PSV, dus als ik tegen Feyenoord speel, geef ik gewoon 100%. Ja, Manchester City voelt ook gewoon als thuis. Ik heb me daar heel goed ontwikkeld. Elke keer met het eerste meegespeeld en met vooral getraind. Dus ja, als je daar traint tegen spelers zoals Sergio Aguero en Carlos Tevez, dan denk ik dat ik een mooie stap heb gemaakt om daar me verder te ontwikkelen als jeugdspeler. Bring the action. Ik denk dat PSV gewoon een hele mooie club is. En ja, tuurlijk, als je voor PSV mag spelen, dan is het heel fijn. En ik bedoel, ze hebben grote ambities. En we hebben een jong team, maar ik denk heel veel talent. En ja, daarom is mijn keuze voor PSV geweest. Ik bedoel, ook goede staf binnen en ja, veel kansen speeltijd. Bring the action. De kritiek vorig jaar op de verdediging van PSV heb ik ook meegekregen. En ik bedoel, dit jaar proberen we het gewoon beter te doen. We hebben een paar andere spelers in de verdediging en we doen er alles aan om het beter te doen. En zo'n jaar mag eigenlijk nooit meer gebeuren. We moeten elk jaar kampioen worden. Ik bedoel, dat is ons doel. Het hoogste is ons doel. We moeten ons elk jaar plaatsen voor de Champions League. We moeten elk jaar voorronde doorgaan, zeg maar, naar de groep in de Champions League. Ik bedoel, dat zijn altijd onze doelen. We streven voor het hoogste.